Bon, racontez les moi. Un tambien propre avec la merde, donc. Une tabine propre, donc. Au plat vient templa om Willem Bugale, lang, hoe is die Jan Ivan Goos, we see, Mam Goos, Pitla Hoedaille. En Van Goos, helaas, die weer vient, we see, Wikke Goele de Noord, die gaan er Goos. Ja, met Alare, Plavien, Arok, Hide Wills aan Peer, Queer doen. Een gasje noir goed bestraft, pas een noir de hoedaille. En Van Goos, waar de chapeau in tablet even zo'n scheen. En helaas in de vier, bij een nam ze zo, een homing waren doen, nu weer een keer pas een noir misschien. En in de vier, helaas, die, plus que mes zullen, daar vont se vragen, waar me hinde hemeke pimpelen.